Deze week in Limbourgeois, de duurzame restauratie van Château Neerkan als Limburgs historisch erfgoed. Je zou denken aan het werk van de kunstenaar Christo, maar het zijn toch serieuze bouwwerkzaamheden die hier aan de gang zijn op Château Neerkan in Maastricht. Historisch erfgoed, hoe onderhoud je dat en hoe kun je dat combineren met je bedrijfsvoering? Als je historisch erfgoed hebt, zoals Château Neerkan, dan kun je ook zeggen, ja, dan blijf je dus bezig. Maar dit is echt een grote expeditie, toch? Ja, klopt. Ja, er is veel bij komen kijken. Maar we hebben het ook echt wel in één keer goed aangepakt. Dus het is niet alleen esthetisch, maar er zit ook echt wel verduurzaming in. Hè. 100% gaan we van het gas af in het poortgebouw. Dat is opnieuw geïsoleerd. Dat is warmtepomptechniek dus toegepast in de hotelkamers, maar ook in de auberge. Een hele nieuwe gasloze keuken. Dus nou, we hebben wel echt gekeken, generaties vooruit om het zo maar te zeggen. Dat Neerkan echt weer er voor de komende decennia verduurzaamd en goed bij staat. Ja, nu was je vader altijd heel erg bezig met de historie en hij vond dat ook super interessant om te restaureren, et cetera. Dat is een echt kenmerk van jullie familiebedrijf. Ja. Heb je dat DNA ook meegekregen om je daarin zo te verdiepen? Of denk je, nou ja, god, dat moet nu eenmaal, maar concentreer me vooral op de daily business? Nee, het is eigenlijk een combinatie van instandhouding en de daily business. Uiteindelijk moet de daily business wel dit kunnen betalen. Ja. Dus daar zijn we met z'n allen op gefocust. Maar uiteindelijk wil ik een mooier, leuker en beter bedrijf kunnen overdragen aan volgende generaties. En daar hoort natuurlijk een goed onderhouden en verduurzaamd monument bij. En het feit dat we dit doen en daarmee ook de monumenten kunnen blijven openstellen. Ja, dus iedereen kan hier komen wandelen. Dat vinden we ook zeer belangrijk. Dus daar blijven we voor knokken om onze gasten te komen verwelkomen, om te zorgen dat we die rijksmonumenten mooi in ere kunnen herstellen of in ere kunnen houden. Ja, en het zal ongetwijfeld wel een investering zijn van toch al gauw een paar miljoen, denk ik. En, klopt. En je investeert dat in iets wat je heel lang een erfpacht hebt, volgens mij een kleine 100 jaar. Maar uiteindelijk is het ook nog niet helemaal van jezelf. En vind je het ook nog niet zonder geld dan? Nee, helemaal niet. Je zegt erfpacht, dan ben je eigenlijk gewoon eigenaar. En zo voelt dat ook. En zo gedragen we ons ook echt als rentmeester hier van dit prachtige complex. Ja. Je had het over de daken met nu leisteen. Ja. Dat is niet het goedkoopste spul om te kopen. Waar komen de dakpannen, zeg maar, de leisteenpannen vandaan? Want je hebt er allerlei kwaliteiten in. Ja, hè? Dat zijn penrinleien uit Wales. Zo. Ze zijn van dusdanige kwaliteit dat de groeven waar ze uitkomen 100 jaar garantie geeft. Waar krijg je dat nog? Ik zou het niet weten, maar in ieder geval hier op het dak van Château Neerkan. Ja. Hoezo het besluit van, we gaan daarboven een aantal hotelsuites maken. Ja. Die ruimte was er voorheen ook, maar blijkbaar was het idee dat toen niet. En het is altijd de situatie geweest van Château Neerkan, dat was culinair en voor feesten. Ja. Maar jammer dat je er niet kunt slapen. Nu dus straks wel. Hoe kwam ineens dat andere idee? Nou, we hebben eigenlijk van een nood een deugd gemaakt. We wisten dat we die daken moesten renoveren en toen dachten we, als alles toch in de steiger staat. We hebben die voormalige ambtswoning, die staat eigenlijk leeg. Ja, wat kunnen we nog allemaal? Ja. En zo zijn Pierre en ik eigenlijk met elkaar gaan brainstormen en zijn we tot dit idee gekomen. Ja,
En dat zal natuurlijk voor de bedrijfsvoering ook zijn positieve kanten hebben. Ja, zeker. Nou, je zegt het is een grote investering, dat klopt. Maar ook in heel veel dingen die de gasten dus niet raakt. Een nieuw dak, daar ga je niet lekkerder van eten. Nee. Dus er zit natuurlijk ook een terugverdienmodel in het maken van die hotelkamers. Om ook de rest in ere te kunnen herstellen en te renoveren zoals we dat nu doen. Ja, het hele kasteel wordt aangepakt, althans op zijn minst het dak. En wat gebeurt er nog allemaal? Ja, je ziet inderdaad, het dak wordt ook helemaal gerenoveerd. Deze kant, waar nu de steiger staat, is zo goed als klaar. En over een paar weken verhuizen we alles naar de voorkant. Dus laat je niet afschrikken, joh. Binnen kan je gewoon heerlijk eten, je hebt geen last van. Ja. Maar ik kan voorstellen als je dit ziet en denkt, het is wel behoorlijk ingrijpend. Maar ja goed, het vervangen van zo'n dakconstructie is dat ook. En van zo'n leien dak. Vervolgens hebben we ook nog gebruik gemaakt van de loze ruimte op de zolder onder het dak. Daar gaan we nu nieuwe kleedkamers maken, nieuwe kantoorruimte, zodat dat ook weer mooi benut wordt. Ja, en als dat klaar is, dan wacht er waarschijnlijk weer een nieuw project midden in de stad bij het Kruisheer Hotel. Dat wordt ook nog behoorlijk verbouwd en uitgebouwd vooral. Dat klopt. We hebben de omgevingsvergunning daarvoor ingediend. En vervolgens is het wachten op dat hele proces. Maar we focussen ons nu eerst op wat hier moet gebeuren en de volgende stap volgt als die volgt. Maar je bent hotelier, maar ook een beetje bouwer, bouwaannemer zou ik bijna zeggen. Huh? Ja, het is mijn dagindeling is behoorlijk gevarieerd. Ja. Heb je nooit gedacht van, goh, was pa maar begonnen met moderne hotels? Dan had ik niet steeds dat je timmer en gedoe. Ja, maar dit heeft ook veel meer charme. Dit past bij ons. En prachtig om in die Rijksmonumenten ook nog een heel mooi vak te mogen uitoefenen. Er zijn niet veel ondernemers die dat mogen zeggen.